Ah, goeie. Mooi ding, hè? Hier is maar één van. En daar bedoel ik maar één van. Goeie kennis van mij, die ziet hem te vervelen. Ik zei, weet je wat, ik ga wel een mooi motto voor jou. Net Willem says Slayer, maar Willem says keep your distance. Mooi button. Een t-shirt. Goed, dit komt net in de verkeep. Dit is gewoon een grapje. Maar wat geen grapje is dat virus. Want daar gaat het natuurlijk om. En dat virus, dat kunnen wij er vooruit uit krijgen. Toch met z'n allen een paar regels naar te leven. Regels waar ik zelf ook een protte moeite mee heb. Schouderklopje, even niet een oorrijtje, ik mag het graag doen. Maar hoor even afstaan. Hoe moeilijk dat op dit stuit ook even is. En was je die handen? En bloemproductuus. Echt net leuk. Absoluut net. Je lekker naar een feestje staan en een concert. Het zit er even net in. En waar weet kunnen we dan het coronavirus eronder krijgen. Dus hoor hem alsjeblieft onder de regels. Zo mijn productie doen. Keep your distance.